Aan groep 3. Daar zijn ze. Spannende middag is het alleszins, dames en heren. Deze derde bezichtiging. In Drachten, de eerste bezichtiging eind vorig jaar. Gisteren in de kooi, tweede presentatie. En nu bezichtiging nummer 3. We beginnen met catalogus nummer 140. 140. 140. 140, 140, Tinus, een zoon van Challe 454, een stermerrie van Sjaard 320, fokker-eigenaar PLM Geerts in de Martel. Stokmaat kunt u wijzigen in de catalogus, is inmiddels 1,64. 1,64 meter, 1,64 meter 64.
En dan gaan we naar nummer 141. 141 komt binnen. 141. 141, 141. Thomas. Ook een zoon van Challe 454. Moeder een stamboekmerrie van Volkert 353. Fokker-eigenaar J.E. van de Veen in Lange Lille. En de stokmaat blijkt 1,66 meter te zijn. 1,66 meter, 1,66 meter 66. Gaan we nu kijken naar nummer 142. 142. 142. 142. 142. Sharp van de Terp. Vader Challe 454. Moeder een stermerrie van Dries 421. Gefokt bij J. Stadhouders in Geffen. En de eigenaar stoeterij Friese Visser in Spier. Stokmaat 1,64 meter. 1,64 meter, 1,64 meter.
149 in de keuringsbaan. 149 is de volgende hengst. 149, 149, 149, Tijmen van het Gelinde Peert. Vader Challe 454, moeder een kroon Sportmerrie van de hengst Harmen 424. Fokker GGF van Dijkhuizen in Oosterzee. En die is ook eigenaar samen met MG Griffioen. Stokmaat van deze hengst, dames en heren, 1,60 meter. With a height of 1,60 meter, 1,60 meter. Gruwelijk, hè? Ja, je zou de stof nog iets hoger moeten halen. Het staat wel goed vast. Jullie doen maar gaan bij. Ik zei het eerder al, dames en heren, een prima sfeer hier op deze tweede dag van de hengstenkeuring van het KFPS. Morgen alweer de slotdag, wat gaat het snel. En ik heb zo even vernomen dat we voor morgen totaal zijn uitverkocht. Dat is nog niet eerder gebeurd dat op vrijdag alle kaarten al verkocht zijn voor de zaterdag. En we hebben dat grote podium vanavond nodig voor de Frisian Proms. En wanneer het afgelopen is, dan gaat er een hele ploeg aan het werk. Die beginnen zo rond 11:30 en die gaan door tot morgen 7 uur om nog weer een stuk tribune erbij aan te bouwen. Dus nog meer bezoekers dan voorgaande jaren. En daar zijn we reuze trots op. 166 nu. 166, 166. 166, Ties H. De vader Uldrik 457. Moeder een stermerrie van Fritsen. De fokker S. Hageman Buitenhuis in Dalfsen. En de eigenaren L.E.J. van der Vaart in Tiel. En Tom Volmer uit Lunteren.
Stokmaat 1,66 meter, 1,66 meter, 1,66 meter 66. Ja? Vinden jullie niet erg soms? Oh, niet echt. Staat iets zo met de hals omhoog. Eén pasje vooruit. Derde bezichtiging van catalogus nummer 191. Nummer 191 in de keuringsbaan. 191. 191. De nummer 191. Tjeerd van Diphoren. De vader is Alke 468. De moeder een stermerrie van Volkert 353. Gefokt bij de familie Ensing in Diphoren en de eigenaar H. Eppinga in Oude Mirdum. Hengst met een schophoogte van 1,68 meter. 1,68 meter, 1,68 meter.
gaan naar catalogus nummer 203. Nummer 203, dames en heren. Number 203 now. 203, 203. Uzus van de Noesterhoeve. Zoon van Arnold, 471. Uit de model Sportmerrie van Norbert 444. Fokker-eigenaar P. Okkema in Witmarsum. En de stokmaat 1,66 meter. 1,66 meter, 1,66 meter 66. Horizontaal, hè? Gaan door met nummer 214. 214 vindt u trouwens op bladzijde 60 in de catalogus. 214, 214, 214, Chibbe van de Groene Steeg. Zoon van Bartele 472. Gefokt met een stermerrie van Dartsen 420. De fokker TW Megens in As. Eigenaar Tom Valmer in Lunteren. Een stokmaat van deze hengst 1,66, 1 meter 66, 1 meter 66.
Gaan dames en heren naar de laatste hengst uit groep 3. Nummer 216. 216 verwachten we binnen. Dat is Tjibbe van stal Zadelhof. Ook een zoon van Bartele 472. En een stermerrie van Dries 421. Fokker-eigenaar stalhouderij de Zadelhof in Breukelen. En de stokmaat van deze hengst 1,61 meter. 1 meter 61, 1 meter 61. Dat waren ze, de derde groep, derde bezichtiging hengsten, dames en heren. Uit de eerste twee groepen zijn 11 hengsten aangewezen voor het verrichting onderzoek. Zodanig gaan we vernemen welke hengsten uit deze groep daaraan toegevoegd gaan worden. Met andere woorden, de spanning zal weer oplopen. We gaan ze nog 1 keer per groep binnenhalen. En straks het resultaat van de derde groep
derde bezichtiging hengsten. Ik hoor de muziek alweer. Hoort het spannende muziek, dames en heren. De laatste argumenten over en weer binnen het jurykorps. Welke hengsten gaan verder? Gaan het verrichtingsonderzoek afleggen? We gaan het vernemen, want de uitslag is bekend. De uitslag van de derde groep. Ja, dames en heren, dan de uitslag van de derde groep. En dan beginnen we bij nummer 140. En die wordt uitgenodigd voor het verrichtingstraject. Nummer 141, paard met een jeugdige opdruk. Zouden wat correcter in het beenwerk willen zien, met name in de hoefvorm.
Mist in beweging de nodige oprichting, wel de lossigheid, maar mist de nodige oprichting om hem verder mee te nemen in het verrichtingstraject, gaat dus niet mee. Welke dit? Ja, maar wat? Dan nummer 142. Paard met een prachtig mooi model, hele mooie bovenlijn erin. We zouden mist de nodige kwaliteit in met name in het bewegingsafloop. Compenseert erin te weinig in zijn manier van zijn presentatie in de beweging. Gaat dus niet mee naar het volgende traject. Nummer 149 wordt uitgenodigd voor het verrichtingstraject. Nummer 166 wordt uitgenodigd voor het verrichtingstraject. ...191 wordt uitgenodigd voor het verrichtingstraject. Nummer 203, de uitslag is dat hij meegenomen wordt naar het verrichtingstraject. Dan hierbij de uitslag van nummer 214. Deze wordt uitgenodigd voor het verrichtingstraject. Nummer 216, uitgenodigd voor het verrichtingstraject. Dat is hem, de uitslag van de derde groep, derde bezichtiging hengsten. Door naar de verrichtingen 140, 149, 166, 191, 203, 214 en 216. Fokkers-eigenaren, proficiat, gefeliciteerd. Dank u wel. Morgen is de dag van de presentatie van de aangewezen hengsten. Morgen ook de dag dat de fokkers-eigenaren bij een hengsten in de ring worden verwacht.